SV Urk TV wordt mede mogelijk gemaakt door Alpha Producties, Totec Installatietechniek en No Milk Today. Welkom bij SV Urk TV met een samenvatting van de wedstrijd Urk tegen Dato Twenterand, gespeeld op zaterdag 30 april 2022. Scheidsrechter deze middag is de heer Roeleveld uit Amstelveen. En onze pupille van de week is Marit Kramer. En die ziet u hier aan het werk richting het doel van Dato Twenterand. Richting doelman Stopel. En die wordt natuurlijk keurig gepasseerd door onze pupille van de week. Goed, de wedstrijd. Urk als koploper begonnen aan de wedstrijd. Dato een hele goede middenmotor. Is hier bezig aan het opzetten van een aanval. Via de rechterkant. Het spel verplaatst naar de linkerkant. Nummer 21, Tim Pothorst. Dan is het nummer 7 die voorzet. En dan is het een gevecht tussen Klaas Kramer en de nummer 9 van Dato. Dat is Bas Posma. En die zetten 1-0 op het scorebord. Daar hebben we 10 minuutjes gespeeld. En dit is toch wel een flinke tegenvaller voor de ploeg van Gert-Jan Karsten. Om al zo vroeg op achterstand te komen in deze wedstrijd. Goed, aftrap. Lucas Nagel. Rikkelt Jan Brands. Nu Lucas Nagel. Gaat de bal richting Ide den Dulk. Geeft een lange bal op Klaas Ronkes. Bal teruggekopt. Opgevangen door Rikkel Nijntjes. Dan is het Hessel Snoek. Die amper een minuut later Urk weer op gelijke hoogte brengt met Dato. En zo is de achterstand heel snel weggepoetst door de spelers van Urk. Hier nogmaals in de herhaling. Hessel Snoek. Met een beetje een verdekschot. Waar keeper Stopel geen antwoord op heeft. 12 minuutjes gespeeld. 1-1. Dat is toch wel een lekker begin van deze wedstrijd. Opnieuw Dato. Balletje binnendoor op de spits Posma. Maar het is Richard Strijker die goed en adequaat ingrijpt. En hier een onderschepping bij de opbouw van Dato van Urk. Ide Nijntjes. Bal richting Rikkelt Nijntjes. Die komt met een voorzet richting tweede paal. Lucas Nagel, maar die bal gaat achter. Dan gaan we met een lange bal richting Hessel Snoek. Johannes Schrijver, Ide Nijntjes aan de rechterkant. Die komt weer met een voorzet richting Klaas Ronkes. En dan lijkt dit gevaarlijker dan dat het is. Claimt Urk een terugspeelbal. Maar heel terecht laat scheidsrechter Roeleveld doorspelen. Goed, Urk kreeg iets meer grip halverwege de tweede helft op het spel van... Halverwege de eerste helft natuurlijk op het spel van Dato. Hier is het Rikkelt Jan Brands met een voorzet. En dan komen twee aanvallers van Urk net kort. Lange bal van Johannes Schrijver op Hessel Snoek. Die start aan de rechterkant. Bekeken voorzet. Klaas Ronkes. Maar dan is het verdediger met nummer 18 Tom Koelman. Die in weet te grijpen een corner voor Urk. Bij de tweede paal Rikkelt Jan Brands. Die de bal naast kopt en Rikkelt Jan zullen we in het verloop van de tweede helft nog wel weer een keer terugzien. Hier opnieuw een aanval van Dato. En dan komt er een voorzet, maar die wordt geblokt. En dan heeft scheidsrechter Roeleveld een overtreding gezien en krijgt Ide Nijntjes tot zijn eigen verbazing de eerste gele kaart van de wedstrijd. En er zullen er nog 7 volgen in het restant van deze wedstrijd. Dan is het opnieuw de vrije trap en dan is het opnieuw Posma, spits Posma van Dato die eerder bij de bal is dan de verdediger van Urk. En zo de ploeg uit Vriezenveen na een kleine 30 minuten spelen op een 1-2 voorsprong zet. Urk opnieuw op achterstand dus en kan opnieuw in de achtervolging. Dat probeert men ook. Maar vooral in de eerste helft was het te onzorgvuldig. Hier een ingreep van Klaas Kramer. Keurig de bal speelt met de reactie die volgt van scheidsrechter Roeleveld is de gele kaart
En een klein opstootje. Goed, de speler, dat is met nummer 6, Koplan Soumauro. Die wordt opgelapt en kan later ook gelukkig verder spelen. En scheidsrechter Roeleveld is het niet eens met het commentaar wat door trainer Karsten vanaf de kant in zijn richting werd geschreeuwd. En wijst de trainer van Urk daar even voor terecht. Lucas Tol, prachtig paasje op Iedeneintjes, een voorzet. En dan is het Lucas Nagel, maar die weet vanaf een meter of 7 de bal hoog over het doel van Roberto Stopel te schieten. Een prachtige kans voor Urk om de stand weer op gelijke hoogte te brengen. En opnieuw hier aan de rechterkant. Iedeneintjes, deze keer zijn voorzet niet helemaal goed. Krijgt de bal toch weer terug. Gaat aan de 16 inleg terug op Lucas Nagel. Riekelt Nijntjes en dan zijn we helemaal aan de andere kant bij Lucas Tol. Die gaat 1-2 aan met Riekelt Nijntjes. Legt de bal terug op Lucas Nagel. Maar deze schot wordt geblokt en ook de rebound gaat over. Ruststand 1-2 in het voordeel van Dato. SV Urk TV wordt mede mogelijk gemaakt door Alpha Producties. Totec installatietechniek. En No Milk Today. Goed, dan gaan we verder met de tweede helft. Urk natuurlijk op jacht naar in eerste instantie de gelijkmaker. En gelijk vanaf het begin zat de ploeg er kort op. Johannes Schrijver richting Lucas Nagel. Die zijn schot gaat een metertje of 2 naast het doel van Roberto Stopel. Maar de druk had Urk er goed op zit. Riekelt Jan Brands, Lucas Nagel wederom aan de linkerkant. Johannes Schrijver. Mooi paasje richting Lucas Tol. Maar een verdediger van Dato die weet te redden ten koste van een hoekschop. Genomen door Johannes Schrijver. Lekker strak voor de goal gebracht. Dan zit hier Riekelt Jan Brands. Teruglegt op Iedeneintjes. Die komt wederom met een voorzet. Maar deze bal gaat naast het doel van Dato. Hier opnieuw rechterkant Iedeneintjes. Weer met een voorzet. En is het Lucas Tol. Die het probeert met een schot. En dan is het de verdediger van Dato die redding weet te brengen. Opnieuw ten koste van een hoekschop die Urk niets oplevert. Urk had de druk er flink op liggen. Maar af en toe kwam Dato toch best wel goed onder de druk vandaan. Hier met een prachtig paasje binnendoor. Richting de spits Posma. Die komt met een voorzet. En hier een werkelijk schitterende redding van Richard Strijker. Op een kopbal van de ingevallen Ferdi ter Avest. Hij kwam in de rust. In het veld bij Dato. Wordt nog steeds 1-2 dus. Jelle de Boer kopt hier een bal door. En dan is het plotseling Hessel Snoek die uit de rug van de verdediger van Dato loopt. En de 2-2 tegen de touwen weet te koppen. Hebben we 65 minuten gespeeld. Wedstrijd weer in evenwicht. Jelle de Boer was even daarvoor in het veld gekomen voor Klaas Romkes. Net zoals Pieter Brands die in het veld kwam voor Klaas Romkes. Een gedurfde wissel van trainer Gert-Jan Karsten die achterin 1-op-1 ging spelen met 3 verdedigers. En alles op de aanval gooide. In eerste instantie betaalde zich dat uit in de 2-2. Je ziet Jelle de Boer aan de rechterkant. Dus de bal terug op Iedeneintjes. Voorzet met links. Een kopbal van Lucas Schraal, maar die gaat voorlangs het doel van Posma. Dat heet niet Posma, doelman Stopel. Levert een corner op voor Urk, Riekelt Nijntjes. En dan gaat deze kopbal van Pieter Brands gaat net naast het doel van Dato. 2-2 en de tijd begint natuurlijk te dringen voor Urk. Ik wil per se winnen van Dato. Moet dan door veel ruimte weggeven, zoals hier. Weer Ferry ter Avest, maar dan is het Richard Strijker die de aanvaller van Dato goed naar de buitenkant weet te dringen, zodat het schot in het zijnet belandt. En opnieuw Urk, Pieter Brands. Ziet aan de linkerkant Lucas Tol komen. Sneller dan de verdediger. Komt met een voorzet. En dan is het de verdediger van Dato die in plaats van de bal wegkopt hem toch maar wegschiet. Daarmee Urk toch nog wel een kans geeft om te scoren. Maar goed, het bleef bij de 2-2 voorlopig. Nu weer een prachtig steekballetje tussendoor. Maar die bal gaat tot grote geluk van Urk naast het doel van Richard Strijker.
Dan zijn we zo'n beetje al aanbeland in de blessuretijd. Er was nog wel het een en ander gebeurd, vooral met een assistent scheidsrechter. Die enige tijd moest worden behandeld vanwege de blessure. En hier is het Lucas Schaal die de bal op de paal kopt. Tweede, derde minuut van de blessuretijd. Urk bleef er echter in geloven. Hier Riekelt Nijntjes. Bal naar links. Ieder Nijntjes. Die voorbij zijn man gaat en een voorzet komt. En is Hessel Snoek. In duel met de verdediger van Deto. En dat levert Urk een hoekschop op. Riekelt Nijntjes. Zet hem voor. En dan is het Riekelt Jan Brands die in de vijfde of de zesde minuut van blessuretijd Urk op een 3-2 voorsprong zet. Dolle vreugde natuurlijk bij de ploeg van Gert-Jan Karsten. Nou, kijk er zelf maar mee. En dan ziet u hoe dol die vreugde is. Hier nogmaals de herhaling van het doelpunt. Riekelt Jan Brands die hoog boven iedereen uitkomt in de bal. Steenhard achter doelman Stopel weet te koppen. Goed, de wedstrijd zit er nog niet op. Er zijn nog best wel een paar minuten te spelen. Deto aangeslagen. En Urk natuurlijk blij met de voorlopige drie punten. De ploeg bleef de aanval zoeken. Zesjes Snoek met een mislukte paas op Jelle de Boer. Door een lange bal van Deto. Er zit opnieuw Richard Strijker die uitstekend ingrijpt. En zo gaan de seconden, minuten gauw voorbij. Begint het erop te lijken natuurlijk de drie punten na een werkelijk enerverende wedstrijd op de vorm te houden. Heeft de ploeg 13 wedstrijden gespeeld, 12 wedstrijden gewonnen en slechts 1 gelijk gespeeld dit jaar. Dat is toch ook al een unieke prestatie. Net als trouwens de eerste doelpunt van Hessel, zijn 100ste officiële doelpunt in het shirt van Urk was. En Jelle de Boer die inviel, dit is een 250ste officiële wedstrijd voor Urk. Hier fluit scheidsrechter Roelenveld. De wedstrijd naar een einde is de vreugde bij Urk heel begrijpelijk. En de teleurstelling bij Deto, idem dito. 3 punten aan het totaal toegevoegd. En u kunt nog luisteren naar de interviews met de beide trainers. SV Urk TV wordt mede mogelijk gemaakt door Alpha Producties. Totec Installatietechniek. En No Milk Today. Naast mij trainer van Deto, Henny in het Hof. Ja, sorry. Henny in het Hof. Naast mij trainer van Deto, Henny. Ja, je hebt wedstrijden en wedstrijden. Dit zijn, je hebt heel veel ervaring. Hoe zou je deze omschrijven? Ik denk dat dit een reclame was, denk ik, voor het hoofdklasse voetbal. En misschien wel meer dan hoofdklasse voetbal. Ik denk dat je twee ploegen had die het maximaal hebben gegeven. En ik zei net tegen iemand van, vaak zijn wij een ploeg die het vaak met het brein moeten doen. Dus wij moeten heel vaak denken, we proberen mensen tussen de linies, nou ja, tactisch gekletst allemaal, maar we proberen het via voetbal te doen. En we wisten dat vandaag tegen een ploeg gingen spelen die los daarvan ook nog heel erg met het hart speelt. En vandaag heeft het hart gewonnen. En in een wedstrijd waar jullie de eerste 20 minuten in het, op het middenveld toch wat de bovenliggende partij waren, die snel kwam die 1-0, maar heel snel die 1-1. Dat was voor jou een tegenvaller. Ja, dat is tegenvallen, omdat ik denk dat wij, dat speelden wij gewoon heel goed uit. En eigenlijk moeten we dan gewoon zo slim zijn dat we dat gewoon langere tijd volhouden. En dan was de bedoeling dat we gewoon via positiespel het middenveld in handen zouden houden. Dat doen we normaal gesproken heel goed. Alleen je krijgt een doelpunt tegen, die mag je niet doelpunt tegen krijgen op die manier. Maar ja, het zijn mensen, ze doen een stinkende best. En wij zijn de ploeg die heel veel mogen en nog niet altijd alles goed doen. Maar ja, we hebben nog een paar dingen die we nog erbij moeten leren. En als we dat erbij leren, dan hebben we gewoon een prachtige ploeg. Die wil ik sowieso wel hebben. En je zei heel veel mogen. Wat is de invloed van de scheidsrechter geweest vanmiddag in deze wedstrijd? Ja, ik denk dat je dat op verschillende manieren kunt zien. Aan de ene kant kun je zien, vanuit mijn optiek, hè, en ik denk dat iedereen gaat lopen blaren hier zo, mag allemaal. Ik heb hier toch een uitgang, denk ik, dat ik veilig weg kan. Of is die op slot? Ja. Ik vond de scheidsrechter fantastisch. Nee, ik vond de scheidsrechter heeft echt geprobeerd, dat meen ik echt, heeft echt geprobeerd de wedstrijd zo goed mogelijk te laten verlopen. En op een gegeven moment komen er een paar tackles tegen. Nou, wij zijn een ploeg die heel altijd willen voetballen, maar wij, dat hoort er ook bij, wij zijn niet zo goed in ageren tegen gekke dingen of theater maken. Daar zijn we normaal gesproken helemaal niet zo goed in. Ben nog niet klaar. Ben nog niet klaar. Hey, luister, anders stop ik, hè. Anders stop ik. Daar zijn we normaal gesproken niet zo goed in. Alleen vandaag hebben we dat beter geprobeerd te doen. Dat hoort er ook bij. En dat hebben we thuis gezien. Hè, want Bas heeft vandaag voor zijn eerste wedstrijd gespeeld sinds dat hij blessure heeft opgelopen tegen Urk. Ook in een tackle, verre tackle, maar wel ook een blessure opgelopen.
En hij scoort meteen twee keer. Dus nee, ik vond de scheidsrechter heeft echt geprobeerd het beste te doen wat hij heeft gedaan. Dus ik mag, wij kunnen zeggen van, wij verdienen een penalty op basis van de handsbal de tweede helft. Maar ja, hij kan natuurlijk niet alles zien, dus dat verwijder ik hem helemaal niet. Meestal zit ik alleen naar een scheidsrechter te kijken van, probeert hij zijn stinkende best te doen, net als alle spelers proberen een stinkende best te doen. En wij, als hij dat doet, dan is het voor mij al heel snel klaar. Tot slot, ik zag je ook nog een paar onder onsjes hebben met de bank van SV Urk, met Gert-Jan en met de assistent trainers. Waar hadden jullie het toen over? Nou, ik zei dat ze ontzettend lelijk waren. Dat is het eerste wat ik zei. Vooral die assistent, ik weet niet wat, die was echt heel erg lelijk. En dat heb ik ook tegen hem gezegd. Was hij het mee eens. Dus nee, we hebben het gehad over, we hebben heel veel respect voor elkaar. Ik denk dat het gewoon is, we hebben respect voor elkaar. Ik zal nog steeds, ik herhaal het hier bewust nog een keer. Want ik vind dat heel belangrijk, ik hoop dat iedereen dat ook kan horen. Toen bij ons Kevin overleed, dat is bij ons best wel een heikel ding geweest. Een van de eerste die er waren, dat was Urk. Urk zat daar met Benny Dunning en ik weet niet meer wie er nog bij was. Sorry dat ik het vergeten ben. Maar de eerste bij ons. Dus het respect wat van Urk afkwam naar ons, dat is heel groot geweest. Toen jullie bij ons kwamen met de thuiswedstrijd, toen hebben we gelijk gespeeld. Toen mocht ik ook de kleedkamer in, dus ben ik ook dankbaar dat Gert-Jan daartoe stond. En ook de groep heeft toen ook naar mij willen luisteren en bedanken. Dus dat was ook heel belangrijk. Ik vind dat wij op scherp van de snede hebben gespeeld. En wij doen de goede dingen, slechte dingen. Maar we hebben fantastische dingen laten zien. We hebben twee mooie wedstrijden gehad met elkaar. En ik heb gewoon heel veel respect voor de ploeg. Heel veel respect voor de staf. Er zitten oude spelers in. Ook die lelijke oude keeper zit erin. Heb ik nog tegengespeeld. Ja, die heb ik ook gezien. Die wordt ook niet fraaier op trouwens. Goed, dan tot slot. En dan hebben we het over Cornelis Kofferman. Tot slot, het respect wat jullie hebben gehad, dat heeft in ieder geval niet geresulteerd in punten, maar wel voor Urk. En dankjewel, veel succes in het vervolg van de... Ik feliciteer jullie alvast met je kampioenschap, want dat gaan jullie halen, zeker. Dankjewel. Kijk, dankjewel Henny. Gert-Jan Karsten van SV Urk. Ja Gert-Jan, je hebt overwinningen, je hebt hele mooie overwinningen, je hebt overwinningen met een gouden randje. Hoe zou jij hem omschrijven? De belangrijkste overwinning. Want? Nou ja, als jij in de 95 minuut zelf scoort. Vorige week was het heel degelijk. Winnen met 1-0, loop je de kleedkamer in, krijg geen Muiden 2-1 tegen. Vandaag scoor je zelf in de 95 minuut de winnende. Vanuit het hart, met een soort alles of niks zelfmoord tactiek. Zelfs met 2-2, vol voor de winst, 3 achterop. Ja, alles proberen, want wij hebben niks aan het punt. Ja, als je dan de kleedkamer in loopt en ze zeggen ineens, hey, geen Muiden 1-1. Ja, loop je 5 punten weg. Dat is, dat is belangrijk in deze fase, zo kort voor het einde. En dan even dat die zo ongeveer een half uur voor tijd. Dan ga je achterin 1-op-1 spelen. Ik zeg dan, je hebt gegokt en gewonnen. Klopt dat? Ja, want we maakten daarvoor eigenlijk 2-2 en toch wisselen. Ja, dat is de gok. Maar laten we dan ook vooropstellen, dan hebben we in de omschakeling ook een paar keer geluk. Strijken die goed de diepte eruit haalt, waardoor ze in die counter die kansen die ze krijgen. Zover naar de zijkant komen dat ze hem niet makkelijk kunnen afwerken en daardoor net niet scoren. Dus je hebt ook wat geluk nodig. We hebben ook echt een paar keer echt pech gehad. Want we hebben ook kansen gehad die erin moeten misschien wel. Hè. Ik denk, Henny, ja, die verwoordt het heel goed. Het hart heeft gewonnen en daar hoort het publiek ook een beetje bij. Ik vond de eerste helft dat het een beetje weinig publiek was. Na de rust was er iets meer. Maar ik vind dat, en dat doe ik dan maar even via dit medium. Maar ik vind eigenlijk dat... Het dorp Urk met gemak toch wel eens een keer moet zorgen dat er hier nog meer mensen komen, want dat verdienen die jongens wel. We zullen kijken of dat bij de volgende thuiswedstrijd aan de orde komt. In ieder geval, die staat nu, ja, ik meen 4 punten los van Genemuiden. Dat betekent dat er toch een draaiboekje komt van, normaal zeggen ze dan de platte wagen. Hier zal het wel een boot zijn, denk ik, op Urk. Ja, Tjeerd de Boer die weet al dat die botten klaar moet zijn straks, maar wanneer weet ik niet. En als je nou even terug naar die wedstrijd, want de eerste 20 minuten, toen hadden jullie wat minder greep op de wedstrijd, met name op het middenveld. Hoe kwam dat? Nou, omdat Henny die speelt misschien wel een beetje hetzelfde voetbal als ik. Dus die laat ook middenvelders uitzakken. En wij wouden de eerste helft, in de beginfase op hun rechterkant druk zetten. Maar daar stond Hoesep, die ken ik nog, en dat is aan de bal gewoon uitstekend. En daar kregen we weinig druk op. Dus na 20 minuten hebben we dat omgezet naar links. En toen kregen we er meer druk op. Dus ik vond ook dat de eerste helft, de eerste 25 minuten deed op bovenliggend was in het positiespel. En de goal kwam daar ook uit. En het tweede deel van de eerste helft moesten ze over links diezelfde aanvallen neerleggen. En dan kwamen ze er niet. Dus dat deden we goed. Maar dan krijgen we toch nog een goal tegen in een fase dat ik ons beter vond. Uit de vrije trap. Gewoon slecht verdedigd. Moet iemand op de 5-meterlijn staan. Dan kan de jongen nooit vrij inkoppen. Dus dat is een organisatieding. Dat moeten we bespreken. Moeten we beter doen. Ja, daarna missen we natuurlijk 2 keer gewoon voor een leeg doel. Lucas Nagel schiet een bal het IJsselmeer in. Dat is gewoon een doelpunt. Maar die schiet hij met de wreef. Dat moet gewoon met de binnenkant.
Maar toen had ik wel het gevoel van, ja, maar we spelen niet slecht. En dat hebben we in de rust ook benadrukt. We maken domme fouten bij de goals. Maar ja, dat zal de tegenstander ook beamen. Die vinden dat ook van zichzelf. Maar wij hebben, ja, weet je, het is de eerste wedstrijd dat wij als koploper onder kampioensdruk gespeeld hebben. Ah, en dan zie je ook dat het dit soort wedstrijden geeft. En dan is het publiek belangrijk. Dan komen er rare beslissingen misschien, vinden wij, vinden tegenstander weer niet. Andersom, kaarten. Ik wisselde omdat ik dacht dat iemand een kaart had, werd mij verteld. Maar die bleek geen kaart, dus het was hectisch. Ja, en uiteindelijk hebben we gewonnen, dus ja, top. Een hele mooie overwinning met zeker vooruitzicht op nog iets veel mooiers straks. Want nog 5 wedstrijden te gaan. Volgende week veel succes bij NSC Nijkerk. En in ieder geval complimenten voor de gok die je gemaakt hebt. En die is heel goed uitgepakt, 1-1. Dat toont in ieder geval een trainer met lef. Ik wil nog 1 opmerking maken, Peter. Jij hebt natuurlijk de pech gehad. Je hebt me de hele zoek gevraagd, ga je voor het kampioenschap? En de eerste keer dat ik zei, we gaan ervoor, was jij er niet. Dus wat dat er gaat, krijg je de credits. Maar de eerstvolgende keer dat wij tegen een ploeg spelen in rode shirts, en jij staat hier in een rode trui, sta ik je niet te woord. Het was inderdaad een beetje een uitdagende. Ik heb voor de tijd gedacht, een blauw jasje of een rode trui. Het heeft in ieder geval een prikkel opgeleverd. Dankjewel Gert-Jan en veel succes volgende week.